Daar werd gewoon bij een meest keurig genietje van muziek en theater vindt Joet in Dok 18 een sterkste manwedstrijd plak. Al is het eerste onderdeel boeten, een heftruck van 2400 kilo loeken. 16 deelnemers binnen, waaronder 8 Friezen. Grutte favoriet voor de titel is Jan Wagenaar. Hij is al plitst voor het NK in Serhusterveen. Wagenaar eindigde flinier als vierde op dat NK en de eerste fjouwer ging automatisch terug naar het eerstvolgende Nederlands kampioenschap. Orenkanshavers om hard te plaatsen voor het NK binnen Arno Lausma van Bitgem. Dit ik al heel wat jaren mooi. Johan Langhorst van Snits. En ik Jitse Kramer, een upcoming man die graag debuteren wil op het NK. Diezelfde Kramer wint het eerste onderdeel voor Wagenaar. Maar het tweede onderdeel, het gewichtheffen, is niet van Kramer. Boppen de macht Tillis is, maar dat is niet voor hem. Hij eindigt zelfs als laatste. Wagenaar is op dit onderdeel 4 de sterkste, volgen terug Johan Langhorst. Het tweede onderdeel is het heeggooien. De lotte luidt op dit stuit op 4,70 meter als er nog 4 deelnemers oer binnen. Kramer helpt het, krijgt net. En ik Lausma slaagt het er net in. Dan Langhorst, maar alle gemak van de brood. Hoppakee, de roe hinnen. En zelfs de man die het haast alles kin, slaagt het dit keer net. Ik Wagenaar krijgt hem er net oer hinnen. Na het 3 onderdeel zit Wagenaar er nog wel eerste, volgen terug Langhorst en Lausma. Op Grutte F staan Kramer en de beste Hollander is Gijs Boeien. Het vierde onderdeel, de Timberwalk. Een favoriet onderdeel van Lausma. Hij zet de beste afstanddel. 2 keer 120 kilogram Safir mogelijk tillen. En Lausma rint haast 62 meter. Wagenaar komt er net aan. Maar bij Kramer gaat het heel best. Sterker nog, hij helpt de beste afstand. Maar 64 meter. En als Langhorst daarna maar 8e wordt de staan ook weer spannend. Wagenaar nog wel onder leiding, maar hij kan net heel volle meer permitteren. Lausma zit hem op de hielen, maar Langhorst en Kramer zitten er ook nog kwaad op. Het gaat naast de titel dus ook nog om plaatsing van het NK. En zoals de staande nou is, ging ik Lausma en Langhorst dus naar het Nederlands kampioenschap in Serhusterveen. Maar Kramer maakt het ook nog kans. Druk maar er even op en dat weet hij ook wel. Okay. Hij weet dat ik vlak achter hem zit. Dus, Ja, ik ga naar hem nou. Maak nou wat zin op zin om druk op te vieren. Dan de groet maar even. Nee, hoor. Kun je dat zeggen? Hij moet, ja, dat is echt een grote vriendengroep hier. Dus, nee, druk op vieren. Ja, zit met zin om dat het close wordt. Zin. Ja, de druk ligt hoog. Ja. Ze moeten de stenen moeten er allemaal op. Een hoog tempo. Alles of niks. Nee, want hij zuidt zijn is maar zin het wordt close. Ja, dat zal het ook worden. Maar ik heb er wel vertrouwen in. Het laatste onderdeel, de Stones of Strength. 15 op de tafel slissen. Stien van 120, 130, 140, 155 en de laatste van 120 kilo. Als nummer fjouwer, maar Kramer als eerste van de favorieten. Hij zet een ongelooflijk scherpe tierdel van nog geen 22 seconden. Langhorst maait de nij. Hij kan hem wat permitteren, maar net te volle. Hij maait maar 2 plakken onder Kramer eindigen. En dat slaagt het hem. Want hij is maar 1 seconde minder rap als Kramer. Langhorst dus onder leading. Lausma dan. Hij kan nog van de titel gaan. Maar weet ik dat plaatsing van het NK OSA belangrijk is. En Lausma had het dreig. Misschien is het te druk. Maar Lausma tot er 32 seconden uur. Op dit onderdeel wordt hij 8e en dat is te min. 1 puntje komt hij maar te kwad. En dus plaatst net Lausma, maar Langhorst en Kramer in van het NK. Ja, jongen, je hebt lang vertraind. Ik ben al sinds 2 heel jaar mee bezig met deze sport. En ik ben steeds een beetje beter. Nou, er is een zo net een onderdeel van ik min hier en ik heb 3 onderdeel won. Als je goed inhalen kan, dan kom je erbij. En door! Niet wachten nu! Bakken! En mocht je er nog ontwiefelen, doch dat maar net meer. Want natuurlijk wint Jan Wagenaar de titel de sterkste man van Noord-Nederland. Maar minimale inzet, meest Eindselsissen, is hij toch weer de sterkste. Nog even de einduitslag. Boeien 5e. Lausma voelt dus krekboeten de boord. Maar had nog wel 3 keer dit hier de kans om hem te plaatsen van het NK. Kramer en Langhorst door sectie jullie dus wel mooi in Serhusterveen. Liek als de sterkste man van Noord-Nederland, Jan Wagenaar. Maar wat kunnen we op dat NK nou krijgen van hem? Verwacht je tot hij een onvalt naar de titel? Er zit nog wel meer in, hè? Ik ben helemaal net kapot of zo. Maar ik, ja, In dat, de Nederlandse titel, zit dat erin? Als je het zelf een beetje een goede dag hebt, nou, dan waarom niet? Ik word steeds beter en ja, je krijgt steeds meer die ervaring en die wedstrijdritme. En ze zijn bang voor mij dan ik van hun. Ik heb wel zin om die mannen naar wat te laten dat ik weer een Fries het winnen kan.